Alle dagen riet Mark Diemers vanuit zijn wemplak Ljouwert naar FC Emmen, 30 voetballet. Ik woon in Techem nu, lekker met mijn gezin. En dat is ook een beetje de reden waarom ik hier ben gaan voetballen. Natuurlijk niet alleen omdat ik daar lekker in Leeuwarden kan blijven wonen, maar het is voor mij wel lekker dat ik gewoon elke dag terug kan naar mijn gezin en dat ik lekker mijn kinderen op bed kan brengen. Dat is mij heel veel waard. Dus vandaar dat ik lekker in Leeuwarden ben blijven wonen. FC Emmen staat op het 16e plak in de Eredivisie. Dat is boppen de degradatiestreek, maar wel op een plak waarop je onder eind van dit seizoen competitie spelen matte van liefst behoort. Diemers is tevreden over zijn inbreng op één ding nee. Voor de rest heb ik denk ik een goed seizoen tot nu toe. Speel ik goed. Elke wedstrijd 90 minuten en heb ik denk een heel belangrijk aandeel in het spel wat wij spelen. Dus daarin ben ik tevreden. Het aantal goals niet. Hij maakte namelijk maar één competitiedoelpunt dit seizoen. En dat is te min. Voorzet is goed. Mendes legt klaar. Daar is Diemers en die wordt van richting veranderd. En dit is dan de goal die Emmen terug de wedstrijd in helpt. Dat is te weinig. Aan de andere kant kijk ik ook naar nummer 10 naar veel assist. Ik heb er nu 4. Nou, ik denk dat ik heel veel kansen heb gecreëerd dit jaar die erin konden of erin moesten. Dus ja, ik creëer elke wedstrijd wel heel veel kansen. Dus daarvoor ben ik uiteindelijk ook gehaald. En daarvoor moet je ook een beetje geluk hebben, denk ik. Een speler als Diemers moet altijd wel, vind ik, richting de 8 goals, minimaal. Maar die assist, ja, dat is voor een gedeelte nog te schaars. Maar dat ligt niet alleen bij hem, wat ik net al aangaf. We hebben heel veel kansen gemist op, vind ik, hele goede ballen van Mark. Ik kan niet de voorzet zelf ook erin koppen. Dat is een beetje lastig. Dus het enige wat ik mezelf kwalijk neem is het aantal kansen wat ik heb gehad. Dat ik niet om heb gezet in doelpunten. Sneu spelen Diemers met Emmen tegen Cambuur. Tegen de club dat er jaren in de jeugd spelen en dat er in 2013 kampioen mee waard van de eerste divisie. En dus tegen de club uit zijn wemplak. Ja, ik merkte gisteren bijvoorbeeld bij de kinderopvang al van mijn zoon en mijn dochter dat er al een paar mensen naar me toe kwamen van ik kan me niet laten degraderen. Ja, van die grappige dingetjes. Dus dat is altijd leuk. Het is natuurlijk altijd fijn om in Leeuwarden. Het blijft toch het is toch mijn stad en het blijft toch ook wel je clubje. Zaterdag even niet, maar ja, dat blijft toch altijd bijzonder om terug te keren. Een goed resultaat voor Emmen sneun betekent dat de kans op degradatie wel heel groot wordt voor Cambuur. Doch hoopt de club uit Drenthe op de Ljouwerter, die zijn oude club zeer dwaan mat. Hij is een speler die het verschil moet gaan maken. Daar ga ik hem ook wel in kietelen weer. Hij is gewoon een hele belangrijke speler voor ons. En in Leeuwarden, dat zal ook wel iets met hem doen. Dat is natuurlijk waar de plek waar hij vandaan komt. Hij zal warme gevoelens hebben bij Cambuur. Maar die moet even op een laag pitje, want hij moet ons gaan helpen om daar die 3 punten te gaan halen. Dus wij staan nog 5 punten voor op Cambuur. Dus als wij deze pot winnen, dan wordt het 8 punten. En dan wordt het voor Cambuur om ons in te halen vrij moeilijk, denk ik. Zo realistisch moet je zijn. Dus voor hun is er misschien nog wel meer en staat er misschien nog wel meer druk op dan voor ons. Het zal een van de laatste wedstrijden van Diemers bij FC Emmen wezen. Die club hield hem van Feyenoord en daar rent hij dit seizoen zijn contract door. En na dit seizoen wil ik gewoon weer omhoog. En ik denk ook dat ik daar uiteindelijk thuis hoor. Maar ja, goed, dat moet ik de komende wedstrijd ook nog laten zien. Voor mij is het belangrijkste dat we nu eerst met Emmen erin gaan blijven. Waarom naar Cambuur? Die vraag komt altijd natuurlijk. Hij nooit een geheim van maken. Nee. Zou dat komende simmer al een optie wezen of is dat nog wat te betiert? Voor mij is het duidelijk dat de club enthousiast is om mij terug te halen. En dat vind ik heel erg leuk. Dus dat triggert je wel. Alleen uiteindelijk moet ik kijken wat voor mij de perfecte vervolgstap is. Wat voor mijn familie een mooie vervolgstap is. Mijn kinderen zijn nu nog jong. Misschien is het nu ook een kans om naar het buitenland te gaan. Dus er spelen allerlei gevoelens mee. Maar ja, nogmaals, ik kan nu heel veel gaan zeggen daarover. Alleen voor mij en voor de mensen in Emmen is het nu belangrijk dat we erin blijven. En daarvoor ben ik uiteindelijk hier gekomen om daar een grote bijdrage aan te leveren. En is dat gelukt, heb ik daar een grote bijdrage aan geleverd. Is dat niet gelukt, ja, dan heb je uiteindelijk ook gefaald. De nieuwe technisch directeur van Cambuur had al contact met hem zocht. Maar de kans dat hij nu al voor komt bij zijn eerste club is Leeds. Als de trainingsdag bij Emmen erop zit, stapt Diemers waarom in de auto naar huis. Zware training gehad, voetbalconditionele training. Dus dat was een pittige training, lang getraind. Net nog even behandeld en weer naar huis. God, ik krijg een warm gevoel van binnen nu hoor. Ja, hè? Nee, ja, dat is natuurlijk altijd fijn hoor, om weer thuis te komen. Nou jongens, hebben we een mooie tijd thuis.